Mevrouw de voorzitter, dank u zeer voor het woord. Mijn vrouw zegt altijd, de ogen, dat zijn de spiegels van de ziel. Die ogen laten zien wat er in die ander omgaat. En ik moet zeggen, zoals wel vaker, ze heeft gelijk. Dit gezegd is ook van toepassing op het wetsvoorstel dat vandaag over het wijzigen van de geslachtsregistratie voor ligt. Het risico is groot dat we een beetje aan de buitenkant blijven steken. En dan kunnen we dit wetsvoorstel bagatelliseren of ridiculiseren. En dat is wat ons betreft niet de bedoeling. Dan roepen we beelden op alsof de samenleving door dit wetsvoorstel instort of dat het juist helemaal niks voorstelt en een onbetekenende formaliteit zou zijn. Maar dan gaan we voorbij aan de diepe verlangens en de zorgen rond het wetsvoorstel van individuele burgers en ook van de samenleving als geheel. De bedoeling van dit wetsvoorstel wordt wel samengevat met het woord zelfidentificatie. Het geeft aan dat dit wetsvoorstel raakt aan diepe vragen over de eigen identiteit. Wie ben ik? Hoe zie ik mezelf? En hoe wil ik dat anderen mij zien? Het gaat hierbij natuurlijk in de eerste plaats om persoonlijke vragen, maar de SGP vindt dat ook de wetgever deze vragen serieus onder ogen moet zien. Voorzitter, vanwege het gevoelige en verstrekkende karakter van dit wetsvoorstel wil ik graag wat langer spreken dan u van mij gewoon bent. Namens de SGP vraag ik aandacht voor een vijftal punten, een vijftal thema's. In de eerste plaats het belang van geslacht en de geslachtsregistratie. In de tweede plaats de noodzaak en de onderbouwing van dit wetsvoorstel. En in de derde plaats achtergrond van dit wetsvoorstel. Waarna als vierde punt de juridische bezwaren benoemd worden. En als laatste de belangen van derden, die wij niet uit het oog moeten verliezen, maar die in het wetsvoorstel nauwelijks aan de orde komen. Rode draad door al deze thema's is dat de SGP enerzijds compassie heeft met hen die worstelen met een andere beleving van het geslacht dan het lichaam waarin ze verkeren, maar anderzijds de schadelijke ideologie aan de kaak wil stellen die van het geslacht een simpele willekeurige keuze maakt, een soort sociaal construct. Voorzitter, als eerste het belang van het geslacht en de geslachtsregistratie. Voorzitters, voorstanders van het wetsvoorstel bagatelliseren soms het belang van geslachtsregistratie bij de burgerlijke stand. Het zou gaan om een formaliteit en daar moet je niet te moeilijk over doen. Het wetsvoorstel geeft eigenlijk al aan dat deze redenering niet overtuigend is. Immers, als de registratie zo onbetekenend is, waarom hechten mensen er dan zoveel waarde aan? De registratie heeft alles te maken met de behoefte aan erkenning. Het gaat niet alleen erom dat je voor jezelf een bepaalde identiteit accepteert, maar je hecht er ook aan dat de samenleving daar een stempel op zet. En met die gevoelens moeten we zorgvuldig omgaan en waar mogelijk kunnen we ook aan de gevoelens van burgers tegemoetkomen. Ik wijs, om in de sfeer van de burgerlijke stand te blijven, bijvoorbeeld op de mogelijkheid om sinds 2019 een levendloos geboren kind te registreren. De wetgever kan dus soms iets betekenen, maar de mogelijkheden zijn niet onbegrensd. Mevrouw de voorzitter, de geslachtsregistratie in de burgerlijke stand wijst op het belangrijke onderscheid tussen man en vrouw. Dat onderscheid heeft natuurlijk ook altijd culturele aspecten, maar het is in de kern geen menselijke constructie. De biologische verschillen zijn fundamenteel voor het functioneren van de mens en van de samenleving. En ze zorgen voor een wonderlijke orde en evenwicht. Tenminste, in heel veel gevallen gelukkig. We zien het belang van seksen bijvoorbeeld ook heel concreet in de aandacht voor seksenspecifieke zorg, waarover de PvdA een initiatiefnota heeft ingediend. Natuurlijk moeten we onderkennen dat er sprake kan zijn van medische uitzonderingen en ook voor andere belevingen van het geslacht dan de gebruikelijke. Maar dat mag niet leiden tot experimenteren en het principieel relativeren van het onderscheid tussen man en vrouw. Zeker richting jongeren is dit een uiterst schadelijke houding. We moeten de goede en de wijze bedoelingen van onze schepper eren in plaats van negeren. Het belang van de maatschappelijke orde van man en vrouw kunnen we niet lichtvaardig aan de kant schuiven zonder wrange vruchten daarvan te plukken. SGP merkt overigens hoe diep dat besef nog steeds in de samenleving leeft. Het is opvallend
dat hiervan sprake is, ongeacht de achtergrond van burgers. Of je nu bijvoorbeeld een christen bent, of feminist, of liberaal, of SGP, of zelfs D66. Dat moet toch tot nadenken stemmen, zou ik zo zeggen. Voorzitter, dit voorstel heeft overigens ook iets wrangs. In dit wetsvoorstel richten we ons op de doelgroep transgender personen, terwijl de situatie van intersexe personen zeker zoveel aandacht verdient. De rechtbank Amsterdam gaf aan, terecht aan, dat het niet juist is om intersexe en genderidentiteit als hetzelfde te zien. Het gaat bij intersexe personen om mensen die medisch gezien niet eenduidig man of vrouw zijn. Met het wetsvoorstel vallen zij juridisch gezien nog steeds tussen wal en schip. Zou het dan niet logischer zijn geweest als we eerst dat probleem hadden verholpen in plaats van de huidige regeling vooral voor andere groepen op te rekken? En dan valt het op, voorzitter, in de memorie van toelichting en andere teksten, dat de regering sterk leunt op de evaluatie van de transgenderwet. Maar dan ga je naar die evaluatie zelf toe en dan is, het wordt weliswaar gepresenteerd als een wetenschappelijk onderzoek. Maar echt, sorry hoor, maar als dat een wetenschappelijk onderzoek is, ik kwalificeer het niet meer dan een soort quickscan. En daar had misschien een wetenschappelijk onderzoek uit voortgevloeid kunnen zijn, maar dat is niet gebeurd. Er zijn forse kanttekeningen bij te plaatsen. Ik noem een paar zaken. De kring van geïnterviewden is bijvoorbeeld zeer beperkt. Kijk de aantallen maar even na. Het bestaat vooral uit belangenorganisaties en specialisten uit de genderzorg, terwijl bredere expertise buiten beeld blijft. En een kritische analyse van het onderzoek laat ook zien dat vragenlijsten sumier of onvergelijkbaar zijn en dat de aantallen vaak te beperkt zijn om er conclusies uit te trekken. Ook wordt het beeld geschetst dat alles en iedereen voorstander zou zijn van een aanpassing, terwijl als je kijkt naar datgene wat aangereikt is als antwoorden, dat uit die data blijkt dat een ruime meerderheid van de ambtenaren van de burgerlijke stand bijvoorbeeld voor het behoud van de deskundige verklaring is. Wordt niet in dat rapport genoemd. Waarom is dit voor de minister geen aanleiding om eens dieper door te vragen, te meer nu we uit een peiling van Direct Research, een onderzoeksbureau vrij recent, kunnen zien dat de meerderheid van de Nederlanders sceptisch is over dit wetsvoorstel. De SGP is geen voorstander van een referendum, maar als we hier een referendum over ze houden, ja, dan snap je waarom voorstanders van een referendum het referendum hebben afgeschaft, zal ik maar zeggen. Mevrouw de voorzitter, de SGP is ongerust over de manier waarop zorgen en bezwaren worden afgedaan. Dat bleek bijvoorbeeld tijdens de voorbereiding van dit wetsvoorstel. Ik wil dat niet verwijtend brengen, maar ik constateer het toch. De SGP heeft in het kader van de voorbereiding aan de Kamercommissie Justitie en Veiligheid gevraagd een ronde tafelgesprek te houden over dit wetsvoorstel. Daarom bestond bij de meerderheid geen behoefte, tot onze spijt. Ja, dan vraag ik waarom eigenlijk niet? Burgers mogen toch verwachten dat we nog eens zorgvuldig naar deskundigen luisteren en dat we op basis daarvan onze mening vormen. En vervolgens heeft de SGP dat gesprek dan toch maar zelf georganiseerd. En daaraan heeft onder andere de kinderombudsman deelgenomen op onze uitnodiging. Zou het nou niet logisch zijn geweest dat de regering de kinderombudsman voor indiening van het voorstel had benaderd, zodat het belang van het kind vooraf zorgvuldig getoetst zou kunnen worden in het kader van de voorbereiding van een wetsvoorstel, ingrijpend wetsvoorstel als dit, althans voor kinderen zeer ingrijpend. En het bericht van de kinderombudsman waar de regering in de beantwoording naar verwijst, verrassing, die is nu juist nota bene ontstaan naar aanleiding van ons rondetafelgesprek. Jawel, dank u zeer. Mevrouw de voorzitter, de Raad van State laat merken dat de wijzigingen als het gaat om geslachtsregistratie erg snel gaan, terwijl niet duidelijk is waarom argumenten van 5 jaar geleden nu al gedateerd zouden zijn. Bij de wet van 2014 noemde de regering het wijzigen van de geslachtsregistratie nog een ingrijpende aangelegenheid. En nu zitten we in een sfeer alsof het onbetekenend zou zijn. Zijn we er voldoende alert op dat we door een historische bevlieging bevangen kunnen raken die voor betrokkenen en de samenleving risicovol is? We mogen niet lichtvaardig experimenteren met de belangen van kwetsbare burgers.
Het wetsvoorstel lijkt misschien simpel, slechts een kwestie van papieren en formulieren, maar dan kunnen we de invloed ervan eenvoudig onderschatten. Dank u wel. Dit is een interruptie van mevrouw Van Ginneken, D66. En laten we interrupties in max 3 doen. Ja, woord is aan mevrouw Van Ginneken, D66. Dank, voorzitter. Dank ook aan de collega van de SGP dat hij erkent dat deskundigen en instituties zoals een kinderombudsman ertoe doen. Ik denk dat het ook waardevol is om vast te stellen in dit debat. Ik wil de heer Bisschop even wijzen op de recente brief van de kinderombudsman die nadrukkelijk aangeeft dat het essentieel is dat er een toegankelijke procedure is voor kinderen om hun geslachtsregistratie te kunnen wijzigen. Dus zou de heer Bisschop even kunnen reflecteren op hoe die brief nou duidt in relatie tot wat hij daarnet zelf zei over de kinderombudsman? Heer Bisschop. Voorzitter, natuurlijk moeten kinderen gehoord worden. En als kinderen daar behoefte aan hebben, dan is dat aanleiding tot gesprek. Ik kom later in mijn betoog nog terug op de positie van minderjarigen en waarom je daar uiterst zorgvuldig in moet zijn en voorzichtig en terughoudend in moet zijn. Waar ik nu even op doelde is de positie van een ouder die in transitie gaat of de registratie wijzigt, waar de kinderen die in zo'n situatie in gezinsverband er kunnen zijn, geen plek hebben, zelfs niet gehoord worden. Daar doelde ik in dit stadium van mijn bijdrage even op. Dus misschien moeten we dan straks even over uw vraag nog doorpraten en dan tellen we deze niet mee, is mijn voorstel. Ja. Dat is erg aardig. Als het nu doet, dan wel. Dat, hè? Dat is erg aardig. Mevrouw Van Ginneken. Ja, dank. Over dit punt, over het horen van kinderen. Ik vraag mij af hoe de heer Bisschop dan taxeert wat dat doet met de relatie tussen ouder en kind, als het kind gedwongen wordt zich uit te spreken over de keuze van een ouder om in transitie te gaan. Denkt de heer Bisschop dat dat bijdraagt aan de hechtheid van de relatie tussen ouder en kind? Heer Bisschop. Ik denk dat een proces van transitie van een van de ouders niet bijdraagt aan de hechting tussen kinderen en ouders. En als een kind zich helemaal niet kan uitspreken en ermee wordt geconfronteerd, kies je de slechtste variant. Als je het kind serieus daar een plek in geeft, dan kun je het uiterste doen om de psychische, de mentale schade die zoiets bij een kind kan aanbrengen. En ik ben niet degene die dit bedenkt, maar dat kom je in de literatuur gewoon tegen. Om die zoveel mogelijk te beperken. Maar daar wordt niet eens over gedacht in dit voorstel. En ja, ik vind dat een ernstige omissie. Tot slot, mevrouw Van Ginneken. Ik laat het heer Bisschop vrij om aan de minister te vragen waarom dat er in dit voorstel niet over gedacht is. Maar ik vraag me toch wel af hoe die aanname tot stand is gekomen dat het altijd schadelijk is voor kinderen. Als de heer Bisschop een beetje heeft opgelet, dan weet hij dat ik ook een zoon heb die ook mijn transitie heeft meegemaakt. En afgelopen dinsdag bij Prinsjesdag heeft de heer Bisschop kunnen zien dat het heel goed gaat in de relatie tussen mij en mijn zoon. Dus om heel algemeen te roepen dat het schadelijk is voor kinderen en dat de overheid daar een taak heeft om dat op te lossen, met het risico dat het juist een wicht drijft tussen kinderen en ouders, vind ik een ongezond idee. Dank u wel. Heer Bisschop. Voorzitter, ik treed niet in de persoonlijke situatie van collega's. Daar spreek ik me ook niet over uit. Ik verwijs kortetshalve maar even naar de kwaliteitsstandaard psychische transgenderzorg die in 2017 is vastgesteld, opgesteld door en met de betrokken organisaties uit het veld. En die onderstreept de nadruk, daarin wordt de noodzaak van de betrokkenheid van kinderen nadrukkelijk onderstreept. En dan vraag ik mij af, waarom is dit buiten beschouwing gebleven? Nog een interruptie van mevrouw Koekoek-Volt. Ja, nog een dank, voorzitter. En nog een opvolgvraag, omdat er zijn natuurlijk wel vaker momenten waarop ouders beslissingen nemen waarin we kinderen daar niet het eerste woord in geven. He, bijvoorbeeld als ouders gaan scheiden, dan gaan we ook niet vragen, ja, wat vind je daarvan? Dus ik begrijp niet zo goed waarom dan deze uitzonderingspositie nu zo belangrijk is voor de heer Bisschop. Heer Bisschop. Maar bij scheiding speelt toch een ouderschapsplan en een omgangsplan. En daar is toch nadrukkelijk het belang van een kind meegewogen. Niet in de zin van dat een kind instemming heeft. Daar heb ik het hier trouwens ook niet over. Instemmingsrecht zou hebben. Maar daar is toch het belang van het kind geborgd. En mijn kritiek hier op dit moment
op dit punt is dat dat hier op geen enkele wijze geborgd is. Dus ik begrijp eigenlijk niet goed de vraag. Mevrouw Koekoek. Nou, de indruk die ik in ieder geval kreeg van dit betoog is dat dan in de wet zou moeten vastgelegd dat we op een manier, ja, consent of op een andere manier horen van het kind over de beslissing van de ouder. En daarom maak ik de vergelijking met de scheiding. Want in die beslissing, daar staat, ja, ouderschapsplan inderdaad, belang van het kind uiteraard. Maar in de beslissing hebben kinderen niks te maken. Ik ben zelf kind van gescheiden ouders. Dat is niet aan mij gevraagd. Daarna wordt uiteraard goed omgegaan met de kinderen. En ik denk dat dat ook van belang is. Alleen niet in de beslissing. En daar zit volgens mij het cruciale verschil tussen een ouderschapsplan en het betoog van de heer Bisschop. Heer Bisschop. Maar zelfs dat punt is dus niet in deze wet geregeld. Dus of dat nou in de vorm van inspraak of beslissing, wat mij betreft, is dat niet aan de orde. Maar zelfs betrokkenheid van de kinderen is niet geregeld. Dat geeft toch aan dat dit wetsvoorstel onvoldragen is. Daar is niet over nagedacht. Tot slot, mevrouw Koekoek. Nou, omdat ik nu nog een beetje in verwarring ben. Want deze wetswijziging, ja, hoe moet ik dat zeggen? Is in principe een administratieve wijziging. Dus hoe ziet de heer Bisschop dit voor zich dat we het belang van het kind in deze wet zouden verankeren? Dat begrijp ik dan niet. Heer Bisschop. Voorzitter, dit bedoel ik met het bagatelliseren van deze maatregel. Op het moment dat een geslachtsregistratie formeel wordt gewijzigd, neemt de betrokkenen die dat doet dus een andere identiteit aan. En als dat in een situatie waarin kinderen betrokken zijn, ja, dan heeft dat uiteraard mentaal, psychologisch, emotioneel gevolgen voor die kinderen. Ja, Dank u wel. Mevrouw Simons, bijeen. Dank u, voorzitter. Ik zou de heer Bisschop willen vragen of hij zich ervan bewust is dat de wetswijziging die wij hier vandaag bespreken niet gaat over in transitie gaan, maar slechts over een wijziging in de registratie bij de burgerlijke stand. Dat zijn twee totaal verschillende dingen, voorzitter. Heer Bisschop. Ja. Dan heb ik nog een vraag. De heer Bisschop haalde de input van de kinderombudsman aan en zei daarbij, en ik meen de lichte trots in zijn stem te herkennen, op uitnodiging zelfs van de SGP. Zelfs heb ik niet genoemd, hoor. Maar ik meende, dat zijn mijn woorden, daar lichte trots in te herkennen. En ik voeg dan het woordje zelfs toe. Vervolgens vroeg collega Van Ginneke wat de heer Bisschop dan vindt van de laatste brief van de kinderombudsman. En ik heb daar, wederom, mijn interpretatie, niet een direct antwoord op kunnen ontwaren. U heeft input gevraagd van een instituut met aanzien, onafhankelijk, geen belangenorganisatie. De kinderombudsman, van wie wij alle weten en van wie wij alle erop vertrouwen dat die handelt in het belang van kinderen. En dit instituut stelt dat dit een wetswijziging is die doorgang zou moeten vinden. En dan vraag ik nogmaals, wat vindt de heer Bisschop daarvan? Heer Bisschop. Voorzitter, het zal mevrouw Simons opgevallen zijn dat ik in de richting van mevrouw Van Ginneke gezegd heb. Ik kom daar later in mijn betoog nog op terug. Ik had het nu over de kinderen die ontbreken in het hele wetsvoorstel. En later in mijn betoog kom ik nog terug op ook de positie van de kinderen, ook in relatie tot wat de kinderombudsman gezegd heeft. Tot slot, mevrouw Simons. Voorzitter, daar vraag ik niet naar. Ik vraag naar hoe de heer Bisschop het oordeel van een onafhankelijk instituut, waarvan onomstreden vaststaat dat zij handelt in het belang van kinderen, hoe de heer Bisschop die uitspraak van dat instituut weegt. Dat is mijn vraag. De heer Bisschop. Voorzitter, als u mij niet kwalijk neemt, dan verschuif ik de beantwoording toch even naar het vervolg van mijn betoog. De heer Bisschop komt er later op terug. Ja, ja, zeker. Betoog. Voorzitter, de SGP mist in de voorbereiding eerlijk gezegd het besef van de ernst van de beslissing die we nemen. We kunnen niet blijven doen alsof de juridische registratie een bijzaak is. De geslachtsregistratie is onderdeel van een sociale aanpassing die in veel gevallen tot medische behandelingen leidt of kan leiden. In de wetenschap is onomstreden dat 80 tot 85% van de kinderen die niet kiest voor
sociale aanpassingen zichzelf na de puberteit niet meer als transgender identificeert of ziet. En daarom adviseert de genderkliniek van de VU tegen vroege sociale transitie. En wanneer jongeren wel met een andere identiteit gaan leven, blijkt het percentage zich op termijn als transgender, dat zich op termijn als transgender identificeert, juist heel beperkt. Vindt de regering dit geen reden om veel voorzichtiger te zijn? Het risico is reëel dat we jongeren te snel in een bepaalde tunnel dringen waar ze niet zonder schade uitkomen. Beseft de regering hoe moeilijk het is om op je schreden terug te keren als je inmiddels je geslacht officieel hebt laten wijzigen? Kijk even naar u of u het thema nu heeft afgerond. Dit is het eerste, dat is het tweede onderdeel wat ik wilde bespreken. De noodzaak en dat soort dingen van de wet. Helemaal goed. Onderbouwing. Dan ga ik naar mevrouw Van Ginneke, D66. Ja, dank voorzitter. Ik had wel verwacht snel in dit debat aan te lopen tegen de desistance myth, zoals die heet in de literatuur. Ik vind het opmerkelijk dat we dat al meteen met de eerste inbreng hebben. Ik was hier ook al bang voor. Er is op social media en in de media behoorlijk feitenvrij gesproken over onderzoeken en statistieken. Het getal van een hoog aantal jongeren dat uiteindelijk terugkomt op hun uitspraak transgender te zijn, 80%, is echt niet waar. Dat is gebaseerd op heel slecht onderzoek. Dat is van heel lang geleden, sindsdien al heel vaak herhaald. En er zijn hele andere cijfers die daarvoor gelden. Dit voorjaar heeft Princeton aangegeven dat het 2,5% is die uiteindelijk aangeeft toch thuis te zijn bij het geslacht dat bij geboorte is toegekend. Er zijn ook onderzoeken in Australië en Spanje geweest. Als je die middelt, kom je uit op 96%. De middeling is even voor mijn rekening. 96% van de kinderen die aangeeft transgender te zijn, zet dat ook door. En ik denk dat het belangrijk is om dat vast te stellen, omdat we hier graag, wat mij betreft, een debat voeren over feiten en niet over frames. Heer Bisschop. Voorzitter, ja, kijk, ik stel vraagtekens ook bij bepaald onderzoek. Dan hebben we dat onderzoek geanalyseerd en dan hebben we daar onderbouwd kritiek op. Alleen, ja, ik kan niet anders constateren dan dat in serieus onderzoek, zowel in Nederland als daarbuiten, gesproken wordt over 80-85% van kinderen die gevoelens van transgender behoefte hebben en die daar na de puberteit niet meer op terugkomt. Dat haal ik uit de literatuur en daar heb ik geen social media voor nodig. Ik wijs er ook op dat de evaluatie van de transgenderwet zelfs ook uitgaat van die 80%. Mevrouw Van Ginneke. Hoewel ik daar wel kanttekening bij heb. Bij de mevrouw Van Ginneke. Ja, ik heb daar ook kanttekeningen bij, voorzitter. Laten we dan even kijken naar dat onderzoek wat de heer Bisschop zelf goed geanalyseerd heeft. Kijk, ik waag er niet aan. Ik baseer me op andere onderzoekers die onderzoek herhalen. En daar noemde ik er net een aantal van. Dat onderzoek van de heer Steensma van het Amsterdam UMC van lang geleden. Daarbij werd een groep transgender jongere kinderen voor over een langere periode gevolgd. Gedurende die periode van het onderzoek is de definitie van wat transgender is en de definitie die gebruikt is in dat onderzoek versmalt. Dus er is gestart met een grote groep waarvan eigenlijk bij de tweede controle een groot deel niet binnen de definitie viel. Dat is gemeten als zij zijn geen transgender meer. Maar dan ben je letterlijk appels met peren aan het vergelijken. Er is ook een hele groep die niet geantwoord heeft op het verzoek om opnieuw de enquête in te vullen. Daarvan heeft de onderzoeker destijds gezegd, zij zijn geen transgender meer. Nou, sorry, als de heer Bisschop dat analyseert en dan tot de conclusie komt dat dat een goed onderzoek is, dan moet de heer Bisschop misschien eens even wat methodische cursussen gaan volgen. Heer Bisschop. Voorzitter, het staat mevrouw Van Ginneke vrij om te verwijzen naar een ouder onderzoek van de heer Steensma. Ik noem de heer Steensma straks ook nog wel. Er is ook vervolgonderzoek. En die geven wel degelijk deze percentages aan. Ja, ik kan het niet anders maken. En dat is serieus onderzoek, methodologisch zorgvuldig uitgevoerd. Ja, en als het dan de uitkomst niet welgevallig is, het zij zo. Maar het kan zijn dat we het over de verschillende onderzoeken hebben. Maar ik reik het u graag aan waar het op gebaseerd is. Dank u wel. Tot slot, mevrouw Van Ginneke, en iets korter de interrupties. Ik stel vast dat de heer Bisschop het onderzoek waar ik net naar verwees van Princeton niet een serieus onderzoek noemt. Daar zal Princeton blij mee zijn.
De heer Bisschop, u vervolgt uw betoog. Volgens mij verwees mevrouw van Ginneken naar Steensma. Een verouderd onderzoek. Daar hadden we het over, volgens mij hoor. Voorzitter, dan het derde punt, de achtergrond van het wetsvoorstel. Dit wetsvoorstel is een goed moment om ook eens naar in de historische spiegel te kijken. Ik heb daarom de geschiedenis van deze wetgeving eens op laten inwerken. Het viel me op dat de heer Schutte, toen van het GPV, bij de behandeling van de transgenderwet in 1984 pleitte voor enige voorzichtigheid van de wetgever, juist omdat de maatschappelijke en medisch-juridische beoordeling van transseksualisme, zo werd het toen zo genoemd, zo snel ging. Er was volgens hem geen garantie dat het laatste standpunt ook het juiste is. En voorzitter, die les geldt nu nog indringender dan toen. Ook in de jaren 80 was de transgenderwet voor voorstanders een bron van internationale trots. Jaren 80. Maar in 2020 was het een nationale schande geworden en bood de staat er zelfs excuses voor aan. En nog opvallender is de opstelling van oud-minister Dekker. Hij kon zich in 2020 al niets meer voorstellen bij de wet uit 2014. Is het niet zorgwekkend dat de overheid zich bij zulke belangrijke onderwerpen zo snel gaat distantiëren van de eigen keuzes? Het gaat er niet om de keuzes van de oude wet te verdedigen. Daar had de SGP in de jaren 80 al vragen bij. Maar wel hoe te voorkomen dat we op drift raken. De ontwikkelingen in de afgelopen jaren onderstrepen dat er daadwerkelijk reden is om bezorgd te zijn over dit wetsvoorstel. Volgens de Zweedse psychiater Gilberg hebben de hormoonbehandelingen bij kinderen alles in zich om een van de grootste medische schandalen van het land te worden. In Engeland willen mogelijk meer dan 1000 cliënten van de bekendste genderkliniek van het land een rechtszaak starten wegens te lichtvaardige behandelingen. En de SGP is er zich van bewust dat deze situaties niet volledig vergelijkbaar zijn met wat er in Nederland gebeurt, maar het maand wel tot zorgvuldigheid. Zoals ik heb aangegeven, voorzitter, als u het goed vindt, dan maak ik even dit blokje af. Zoals ik heb aangegeven, kunnen we namelijk de fase van hormoonbehandelingen en operaties niet loszien van de geslachtsregistratie, omdat sociale en juridische beslissingen vaak of regelmatig leiden tot een medisch vervolg. Het zal toch niet zo zijn dat we over enkele decennia opnieuw excuses moeten aanbieden, maar dan over de wet waarover sommigen nu zo enthousiast zijn. Dank u wel. Mevrouw Simons bijeen. Dank u, voorzitter. Ik ben blij dat de heer Bisschop zijn alinea even heeft afgemaakt, want dat is precies waarover ik een punt van orde wilde maken. Het lijkt me speciaal bij dit debat essentieel dat we debatteren over dat wat op de agenda staat. Dit debat gaat niet over geslachtsveranderingen, over zorg, over het medische aspect. Dit debat gaat over de registratie. Dat is een totaal ander onderwerp. En ik denk juist als het gaat over dit onderwerp, dat het uitermate belangrijk is dat we daarin zuiver zijn. En de aanname van de heer Bisschop dat het een automatisch leidt tot het ander is voor mij niets anders dan het bewijs dat de heer Bisschop niet goed is ingevoerd als het over dit onderwerp gaat. De twee staan los van elkaar en vandaag debatteren wij niet met de minister van Volksgezondheid en of langdurige zorg. Wij debatteren in het bijzijn van de minister van Rechtsbescherming, omdat wij hier een juridische kwestie bespreken, voorzitter. Heer Bisschop. Ja, mevrouw Simons is haar visie gegund wat mij betreft. Ik bedoel, natuurlijk gaat het hier over de geslachtsregistratie. Maar het is toch, neem me niet kwalijk, maar het is toch wel erg beperkt als je alleen maar daartoe beperkt en zegt van ja, we hebben het daar en dat andere, dat heeft er niet mee. Natuurlijk heeft dat andere er ook mee te maken. Mevrouw, alleen, dit is geen onderwerp van debat, maar dat geef ik in mijn tekst, in mijn spreektekst volgens mij ook gewoon aan. Mevrouw Westerveld, GroenLinks. Ja, voorzitter, ik sluit me aan bij de woorden van mevrouw Simons. En we zitten hier ook met de minister van Rechtsbescherming, omdat het gaat over een administratieve handeling. En de reden dat het, vind ik, zo kwalijk is dat er allerlei onderwerpen bij worden gehaald, is dat we al zien dat in het publieke debat het over van alles gaat, maar niet over deze wet.
En ik kan me dat voorstellen als mensen ook hier het over van alles hebben wat niet over deze wet gaat. Als mensen het hier hebben over hormoonbehandelingen met de minister van Rechtsbescherming, met Kamerleden die wel naar de wet hebben gekeken en hebben gelezen wat daar staat. Dit gaat over een administratieve handeling. Een handeling die al kan sinds 1985, die eenvoudiger wordt gemaakt. Om het even kort samen te vatten, dit gaat niet over hormoonbehandelingen, dit gaat niet over ziekenhuiszorg en dit gaat niet over al dit soort ethische kwesties. De heer Bisschop. Ja, voorzitter, ik kan het herhalen. Ik vind het van een te beperkte blik getuigen, zal ik het heel vriendelijk zeggen, om het voor te stellen alsof het hier uitsluitend en alleen maar die administratieve handeling betreft. Ja, natuurlijk, daar gaat het over. Alleen, je kunt dat niet loszien van andere ontwikkelingen, medische, sociale, juridische elementen die er een gevolg, als opvolging aan gegeven kunnen worden. En dan vind ik het, denk ik als ik even die zin citeer, zoals ik al heb aangegeven, kunnen we namelijk de fase van hormoonbehandelingen en operaties niet loszien van de geslachtsregistratie, omdat sociale en juridische beslissingen vaak of regelmatig leiden tot een medisch vervolg. Ja, dat soort dwarsverbanden moet je wel blijven zien, volgens mij. Mevrouw Mutluwer, PvdA. Of wilt u nog, mevrouw Westveld? Ja, nog heel kort afrondend. Ja. Kijk, voorzitter, natuurlijk kunnen daar vragen over worden gesteld. En dat snap ik best. Maar tegelijkertijd zien we dus ook dat het precies hier in de beeldvorming misgaat. En dan zou ik aan de heer Bisschop willen vragen om toch in zijn bijdrage meer in te gaan op wat er nou echt in deze wet staat. En als er andere zaken moeten worden bijgehaald, dan hadden we beter hier ook de minister van Volksgezondheid kunnen neerzetten. Want die kan veel beter antwoord geven op dit soort vragen. De heer Bisschop. Ja, voorzitter, ik vind, nou ja, ik herhaal het dan nog maar een keer. Ik vind het dus buitengewoon beperkt om alleen maar te doen alsof dit slechts een uitsluitend alleen maar een administratieve handeling is. Ja, natuurlijk heeft die administratieve handeling, dient een bepaald doel, kan een bepaalde opvolging krijgen. Ja, laten we dat onder ogen zien en daar moeten we ook volgens mij niet al te krampachtig over doen. Gewoon de realiteit, dit is wat er speelt. Mevrouw Mutluwer, PvdA. Ja, ik ga het toch herhalen. Ik heb me in de eerste plaats, voorzitter, voorgenomen om even niet te reageren op het SGP-bijdrage. Met alle respecten, als je niet eens de rechten van vrouwen als gelijkwaardig beschouwt binnen je eigen partij, dan vraag voorzitter, ik me af. Voorzitter, ik maak hier ernstig bezwaar tegen. Vraag ik me af, als het iets buiten de orde is, dan slaat dit. Dan vraag ik me af, voorzitter. U krijgt zo het woord, mevrouw Mutluwer. Dan vraag ik me af, voorzitter, daarom wilde ik niet reageren, omdat ik best kan voorstellen hoe uw bijdrage zal zijn over deze wet. Via de voorzitter, mevrouw Bekeur. Via voorzitter. En mijn vraag betreft het volgende. Er worden inderdaad twee dingen door elkaar gehaald. Enerzijds de burgerlijke registratie, anderzijds de medische operatie. Is mijn collega het met mij eens dat niet aan de orde is? U heeft daar net een antwoord op gegeven via uw voorzitter. Maar weet mijn collega wel hoe lang die wachttijden zijn voor de transzorg? Weet mijn collega ook hoe zo'n procedure tot stand komt en wat voor begeleiding daarbij nodig is? En dat zijn opmerking en die link die hij nu legt en niet de focus die hij legt op de wet niet opgaat. Ja, misschien even een opmerking van mijn kant. Het gaat inderdaad hier over een administratieve wijziging. U gaat over uw eigen woorden, maar het is wel in aanwezigheid van de minister voor Rechtsbescherming. Dus de minister kan ook geen vragen beantwoorden als het gaat over de zorg. Dus ook de vraag, ik doe ook een beroep op de Kamerleden die zelf ook nu richting de zorg gaat. Het is lastig inderdaad voor de minister voor Rechtsbescherming om straks die vraag te beantwoorden. Dus laten we proberen een beetje te focussen op het onderwerp, anders wordt het wel heel breed, denk ik. Maar nogmaals, u gaat over uw eigen woorden. U vervolgt uw betoog. Nou, ik wil nog even reageren op deze opmerking. Voorzitter, het spijt me dat u geen opmerking maakt over een opmerking van de collega van de PvdA die volstrekt buiten de orde is. En waar ik ook ver afstand van neem. Ja. Die dus gewoon niet klopt. En goed, maar u wilt. Ik geef u graag. Ik hou even mijn mond, zal ik maar zeggen. Het was eigenlijk een algemene oproep ook aan mevrouw Mutluwer om
bij het onderwerp te blijven. Dus laten we inderdaad niet allerlei andere onderwerpen, allerlei andere discussies te starten. Dus het was van mij ook een oproep ook aan mevrouw Mutluwer. Mevrouw Pauverwij, ja, 21. Dank u wel, voorzitter. Ik zou eigenlijk een ordepunt willen maken. Want ik denk juist dat waar het hier over gaat, dat dit een van de kernen van het debat is, ook voor een aantal deelnemers aan het debat. Er werd net een studie van Princeton aangehaald door mevrouw Van Ginneken. Die gaat juist over het effect van sociale transitie en in welke mate dat uiteindelijk tot medische transitie zal leiden. Niet in alle gevallen, in 97,5% van de gevallen. Dus zeggen dat er geen verband is, lijkt me echt buiten de orde. En ik weet dat een aantal partijen zich juist zorgen maken om in hoeverre een vermakkelijking van de sociale transitie, ja, zal leiden tot de medische transitie. Dat is juist een kernpunt. Ja. En het is dus inderdaad een makke dat de minister van VWS hier niet aanwezig is. Maar daarom zeggen, we gaan een heel relevant deel van dit debat dus gewoon niet voeren. Ja. Lijkt me echt buiten de orde. Ja, ja, u gaat ook over uw eigen bewoordingen. Alleen de minister van Volksgezondheid is niet uitgenodigd, dus die kan niet de medische vragen beantwoorden. Maar nogmaals, u gaat over uw eigen woorden in deze. U vervolgt uw betoog, meneer Bisschop. Voorzitter, zeker. Met alle genoegen. En ik doe dat maar gewoon op de ingetogen wijze, ook in de richting van die dwarsverbanden, die ik toch maar blijf benoemen. Mevrouw de voorzitter, er is al een reden om ons te herbezinnen op de wenselijkheid van dit wetsvoorstel. In steeds meer westerse landen rijzen zorgen bij professionals over de grote toename van met name het aantal meisjes dat zich meldt met genderdysforie of wat steeds vaker gebeurt met een non-binaire identiteit. En die wachtlijsten die er dus zijn, zullen alleen maar toenemen, zeg ik dan in de richting van mijn collega van de PvdA. Als dat een punt van zorg is. In Nederland heeft de psycholoog Steensma, zijn naam viel al eventjes, een alarmsignaal laten horen. Zweden en Finland hebben het beleid voor hormoonbehandelingen aangescherpt. In landen als Spanje en Duitsland zijn recent voorstellen weggestemd die zelfidentificatie wilden regelen. In Duitsland lijkt zelfs vanuit die Groenen kritiek te groeien op de zelfidentificatie. De opiniepeiling van Direct Research laat zien dat de meerderheid van de Nederlanders geen voorstander is van wettelijke versoepelingen. Is de regering zich voldoende bewust van wat er speelt? En waarom is dan haar conclusie niet dat we met de huidige wet juist een soort middenweg hebben gevonden tussen de subjectieve wensen van aanvragers en de legitieme belangen van de samenleving? Voorzitter, dan kom ik aan het vierde onderdeel, de juridische bezwaren. De SGP heeft helaas de indruk dat rechtelijke uitspraken worden gekneed met een politiek doel. Zo wordt de uitspraak Garçon tegen Frankrijk van het Europese Hof uit 2017 gebruikt om te suggereren dat zelfidentificatie voorgeschreven is of een goede zaak is. Maar als je die uitspraak leest, het tegendeel is het geval. In deze zaak ging het over het vereiste van een geslachtsaanpassing. En die vereiste die is niet toegestaan. Het Europese Hof was echter unaniem in het oordeel dat een deskundige verklaring nuttig kan zijn, juist met het oog op de zorgvuldige omgang met transgender personen. En waarom zien we dit soort feiten niet terug in de toelichting, voorzitter, is dan mijn vraag. Het wetsvoorstel vertoont op allerlei punten tekenen van, excuus voor het woord, halfslachtigheid. De regering houdt bijvoorbeeld vast aan het criterium dat de aanvrager de overtuiging moet hebben tot het andere geslacht te behoren. Er wordt vervolgens echter niet meer getoetst of aan dat criterium wordt voldaan. Zelfs bij geconstateerde valsheid in geschrift is het niet de bedoeling om te vervolgen. Is dat niet ongerijmd? Is daar voldoende over nagedacht? Mevrouw de voorzitter, de regering kiest ervoor om de rechter vanaf de derde wijziging een rol te geven bij het beoordelen van aanvragen. Dat aantal is op zichzelf natuurlijk al behoorlijk willekeurig, maar dan moet in ieder geval het criterium duidelijk zijn en daar gaat het ook mis. De rechter moet namelijk toetsen of een verzoek oprecht is. Maar dat is toch een onmogelijke en ook een oneigenlijke taak voor een rechter. De rechter wordt toch juist ingezet om eindeloos wijzigen tegen te gaan. En dan is het criterium oprechtheid niet toereikend. Want een oprecht verzoek is niet hetzelfde als een duurzaam verzoek. En met amendement 15 wil de SGP daarom regelen dat de rechter de duurzaamheid van de overtuiging toetst. Voorzitter, dan kom ik aan het vijfde punt, de belangen van derden. En ook hier kom ik nog weer terug op de positie van kinderen. Misschien in iets andere zin dan de collega's dat aangekaart hebben, maar dat hopelijk leidt dat tot verduidelijking.
Een belangrijk bezwaar tegen zelfidentificatie is dat het weigert om rekenschap te geven van de belangen van anderen. Er zijn naast de individuele aanvrager nog meer autonome individuen die wensen en belangen hebben. De wetgever moet daarom denken vanuit de samenleving als geheel. Het subjectieve, individuele gevoel is geen bruikbare maatstaf. En vooraf wil de SGP er de vinger bij leggen dat het wetsvoorstel uitgaat van een sterke, goed geïnformeerde individu die het allemaal zelf wel redt. Voor die burgers zou de huidige wet betuttelend zijn en ook genderspecialisten maken zich over deze groep geen zorgen. Maar hoe zorgt de regering voor kwetsbare burgers, onder wie in ieder geval kinderen, die zich niet bij een kliniek melden, maar die wel gebruik kunnen maken van de nieuwe mogelijkheden? Zoals arts en jurist Kleinsmit zich in de Volkskrant van vandaag kernachtig afvraagt, wie beschermt de twijfelende puber? En die puber is in ontwikkeling en die ontwikkeling, daar hoort ook deze identitaire aspecten horen daarbij. Wie beschermt die puber? Ik vraag hier nog specifiek aandacht voor een drietal groepen. De SGP mist in deze wetsbehandeling in de eerste plaats aandacht voor kinderen die te maken krijgen met een aanpassing van de geslachtsregistratie van hun ouders. De wetgever moet oog hebben voor deze kinderen, want volgens de kwaliteitsstandaard psychische transgenderzorg, ik heb hem al even genoemd, kan het omgaan met de nieuwe identiteit van de ouders tot verwarring en loyaliteitsproblemen leiden. Het is bevreemdend om te lezen dat de keuze om het geslacht te wijzigen volgens de regering een hoogst persoonlijke keuze is, waarbij de belangen van anderen niet gewogen mogen worden. Dat gaat toch bijvoorbeeld de lijnrecht in tegen het kinderrechtenverdrag? En op andere gebieden is het gebruikelijk om kinderen vanaf 12 jaar de gelegenheid te geven om gehoord te worden door de rechter. Met amendement nummer 14 wil de SGP ook dit in ieder geval mogelijk maken als de ouders de wens kenbaar maken om hun geslachtsregistratie te wijzigen. In de tweede plaats vraag ik aandacht voor de wereld van de gezondheidszorg. In medisch contact vertolkte arts Kouwenberg de zorgen van professionals over de gevolgen van deze wet. Het wetsvoorstel biedt bijvoorbeeld geen oplossing om de negatieve gevolgen voor gezondheidsonderzoeken in zaken borstkanker te voorkomen. Een transman krijgt daardoor geen uitnodiging meer, ook als hij de risico's op borstkanker nog wel heeft. Het is toch slordig om dit soort vragen als uitwerking later te beschouwen? En hoeveel ruimte houdt een arts om bij een diagnose om medische redenen iemands genderidentiteit te passeren? Het verwijt van discriminatie valt tegenwoordig al snel. De SGP is overigens ook benieuwd hoe we omgaan met zorgwerkers die gewetensbezwaren hebben tegen het uitvoeren van bepaalde handelingen, zoals het toedienen van hormonen. Kan de minister bevestigen, in lijn met de beroepscode verpleegkundigen en verzorgden, dat ze niet gedwongen kunnen worden? En in de derde plaats vraag ik aandacht voor de positie van vrouwen. Ik denk bijvoorbeeld aan hun aanwezigheid in gezamenlijke doucheruimtes, de vrouwenopvang en vrouwengevangenissen. De SGP heeft niets met spookverhalen om misverstanden te voorkomen, maar er zijn nieuwsfeiten en studies uit andere landen die ernstig vragen oproepen en ook hier om antwoord vragen. Een zorgvuldig antwoord op eerlijke zorgen mogen van de regering in ieder geval toch verwachten. Nederland is in 2020 door de Raad van Europa op de vingers getikt vanwege ideologisch genderneutraal beleid en de schadelijke gevolgen ervan voor vrouwen. Daar lijkt nog niet zoveel van geleerd. Kan de minister bijvoorbeeld bevestigen dat er geen recht is voor transvrouwen die enkel een juridische geslachtsverandering hebben ondergaan om in een vrouwengevangenis geplaatst te worden, om maar een voorbeeld te noemen? Voorzitter, tot slot. Ik begon mijn bijdrage met de diepe vragen over de identiteit van mensen. En de SGP wil die vragen serieus nemen. Het doet ook verdriet om te zien hoezeer mensen beschadigd kunnen zijn door ervaring uit het verleden. Gekwetst of gepest of verstoten. De weg naar heling en herstel vraagt om menselijke aandacht en goede zorg. Hebben we aandacht voor de volledige persoon of kijken we meteen naar juridische en medische keuzes? Doet de regering alles om voldoende deskundigen beschikbaar te hebben die zo naar mensen kijken? Het wetsvoorstel draagt volgens de SGP niet bij aan een oplossing. Voor wie worstelt met gender en daarover al gesprekken heeft met een psycholoog, zal het verkrijgen van een deskundige verklaring geen probleem zijn. Problemen met afwijzingen zijn niet bekend. Voor wie niet worstelt met gender is het probleem minder acuut. Het wetsvoorstel creëert echter wel risico's voor anderen. De wetgever ontkomt er daarom niet aan om grenzen te trekken.
De wet kan niet aan alle subjectieve gevoelens tegemoetkomen, hoe onbevredigend dat voor betrokkenen ook kan zijn. Rond u eerst uw bijdrage af. Eerst maar helemaal. Mevrouw de voorzitter, het woord zelfidentificatie vervult hierin in dit wetsvoorstel een sleutelrol. Met wie identificeer ik mezelf? Wie is de mens? De christelijke traditie beleidt dat de mens als man en vrouw is geschapen naar het beeld van God. En dat is een duizelingwekkende hoge positie. De Bijbelse psalmdichter geeft in vervoering aan zelfs dat de mens maar een weinig minder, zo staat het daar, maar iets minder dan de engelen geschapen is. Gekroond, de mens gekroond met eer en heerlijkheid. Maar hij is God niet. En volgens deze dichter mogen we niet uit het oog verliezen dat we maar schepselen zijn. En dat stelt grenzen aan zelfidentificatie. We kunnen het beeld van God niet naar believen kneden, naar ons believen. We moeten geen ongelimiteerde scheppers van onze eigen identiteit willen zijn. Liever beleiden we met Augustinus, en daar rond ik mee af. Voorzitter, onrustig is ons hart. Heel vaak. Onrustig is ons hart. Totdat het rust vindt in u, o God. Voorzitter, ik wil het hierbij laten. Dank u wel, meneer Bisschops. En een paar interrupties. Allereerst mevrouw Simons bijeen. Voorzitter, als kind van ouders die mij hebben opgevoed met zeer veel respect voor spiritualiteit en al haar verschijningsvormen, wil ik bezwaar maken tegen de preek van de heer Bisschop in het licht van dit debat. In Nederland herkennen wij de scheiding van kerk en staat, en dat is maar goed ook, want als de heer Bisschop zegt dat wij niet vrijelijk kunnen, en ik gebruik nu mijn eigen woorden, rommelen met de beeltenis van God, dan wel van zijn zoon, voorzitter, dan moet ik gewoon heel hard lachen. En ik kan de heer Bisschop verzekeren dat zijn God er heel anders uitziet dan de mijne, aangezien we allen in diens, wat is het ook alweer, in diens evenbeeld geschapen zijn. Met andere woorden, er wordt vrijelijk gerommeld met de beeltenis van deze spiritueel hoge figuren. Dat gezegd hebbende, voorzitter, wil ik de vraag stellen aan de heer Bisschop of hij zijn eigen vraag wil beantwoorden. Kijken wij slechts naar een gedeelte van de mens of kijken wij naar het hele zijn van een persoon? Ik zou de vraag aan de heer Bisschop willen stellen, als hij de woorden die hij hier zojuist uitspreekt vanuit het diepst van zijn hart meent, wat is dan eigenlijk zijn bezwaar tegen de zelfbeschikking van burgers? Dank u wel. In het identificeren van wie zij zelf zijn? Wat maakt het de heer Bisschop uit wat ik in mijn paspoort heb staan, de heer Bisschop, eigenlijk? Voorzitter, laat ik dan mijn betoog voor mevrouw Simons kort proberen samen te vatten. De kernbezwaren zijn van juridische en maatschappelijke aard. Je bent niet alleen maar een individu. Je functioneert ook in de sociale maatschappelijke context. Jouw keuze voor geslachtsregistratie heeft consequenties voor jouw omgeving. En daarom dringen wij aan op een zorgvuldige procedure. En dat bepleiten wij dat de subjectieve beleving van mensen, die ook nog eens een keer wisselend kan zijn, dat kan geen criterium zijn. En dus zeggen wij terug naar de basis, en dat is God schiep hen, man en vrouw. En om dat te realiseren hoef je niet eens in God te geloven, de God die ik beleid, dat wordt ook niet gevraagd, maar dat is wel de essentie waar de samenleving op gebouwd is, waar de wereld op steunt. En dat moet je niet achterloos naast je neerleggen. Mevrouw Simons. Voorzitter, nogmaals wil ik de heer Bisschop uit zijn droom helpen. God heeft geen deel aan dit debat. Niet. Maar ik zal mijn vraag herhalen. Wat maakt het de heer Bisschop uit wat ik in mijn paspoort heb staan? De heer Bisschop. Voorzitter, mevrouw Simons maakt in elk geval niet uit of God wel of niet toeziet op dit debat. Ik kan u verzekeren dat dat wel het geval is. Als u dat niet gelooft, staat u dat vrij. Maar alleen al het feit dat ik het benoem, bewijst het tegendeel.
En wat maakt het uit wat iemand in het paspoort heeft staan? Omdat een individuele keuze maatschappelijke consequenties heeft. Maatschappelijke consequenties voor uw omgeving. Voor de omgeving van mevrouw Simons. Voor de samenleving als geheel. En je organiseert de verwarring als je een objectief criterium zoals er is, man, vrouw, met alle mitsen en maren die daar ook omheen zijn, dat heb ik ook benoemd in mijn betoog, als je daar die maar zo even terzijde schuift, moet je niet doen. Tot slot, mevrouw Simons. Ik zal nogmaals herhalen, ik vind het erg belangrijk dat dat weer gesproken wordt. In dit huis neemt God niet deel aan dit debat, niet. Scheiding van kerk en staat. Bovendien legt de heer bisschop mij in de mond alsof ik geen geloof zou hebben in een hoger wezen. Dat kan de heer bisschop niet stellen, daar heeft hij geen enkele weet van. Net als dat hij geen weet heeft van wat er in mijn paspoort staat en het geen enkele invloed heeft op mijn omgeving, wat er in mijn paspoort staat. En die vraag wil ik zo graag beantwoord krijgen. Wat is nou de grote angst van de heer bisschop en zijn partij op het moment dat iemand een M, een V, dan wel een X in het paspoort heeft staan? Welke wereldschokkende veranderingen vinden dan plaats in de directe omgeving van de heer bisschop? De heer bisschop. Voorzitter, het lijkt mij overbodig om nog een keer mijn hele verhaal te houden. Ik ben daar duidelijk genoeg over geweest. Ja. En de suggestie van mevrouw Simons dat ik haar geloofsbeleving of haar spiritualiteit zou willen beoordelen. Ik werk dat verre van mij. Daar is geen zweem van aanleiding toe in mijn reactie geweest. En ik hoop dat de goede God ons allen vanavond een goed debat geeft. Sorry. Mevrouw van Ginneken, D66. Gaat u gang. Ja, dank voorzitter. Dank ook aan de heer bisschop voor zijn einde, waarin hij duidelijke referenties aan zijn geloof maakt. Dat volg ik. Als de heer bisschop had gezegd, ik kan de inhoud van dit wetsvoorstel niet verenigen met mijn geloofsovertuiging. Daar heb ik alleen maar respect voor. Maar daarvoor was die hele lange inleiding met heel veel halve waarheden en desinformatie helemaal niet nodig geweest. Dus als dat de essentie is van het probleem dat de heer bisschop heeft met deze wet, respect daarvoor. Was dat een vraag aan de heer bisschop? Nou, de vraag kom ik nu op. Lange inleidingen, mensen. Even iets korter en compacter. Ja. De heer bisschop had beloofd nog in te gaan op mijn allereerste vraag die ik stelde in de eerste interruptie over hoe hij aankijkt tegen de brief die de kinderombudsman recent nog gestuurd heeft over deze. De heer bisschop. Voorzitter, vooraf even de opmerking die mevrouw van Ginneken maakt. Ik denk niet dat mijn betoog als een lange inleiding op het slot gezien mag worden. Integendeel, waar het om gaat is zorgvuldige wetgeving. En vanuit die invalshoek hebben wij vanuit de fractie zorgvuldig naar dit wetsvoorstel gekeken. En dat leidt tot vragen en commentaar. En daar komt inderdaad voor ons ook bij de essentiële, fundamentele overtuiging, de principes, de ordening, de natuurlijke ordening, de scheppingsordening, zoals wij dat graag noemen, van man en vrouw. Wat betreft de tweede vraag, u hebt gelijk. Ik had nog even dat explicieter moeten maken. Kijk, de kinderombudsman benoemt dat het niet onwenselijk is voor kinderen om dat mogelijk te maken. Tegelijkertijd lees je in rapporten, en daar zal de kinderombudsman ook weet van hebben, alleen die zal het anders gewogen hebben, dat te vroeg daarmee aan de slag gaan, dat grote risico's met zich meebrengt. En dan hebben we de discussie gehad over 80% of 85%, of dat wel of niet het geval is, dat zullen we niet herhalen, maar zoals dat in een van die rapporten zegt, geconcludeerd wordt, verstandig is watchful waiting. Dus waakzaam afwachten. En pas in een later stadium, als de puberteit voorbij is, in principe daarop acteren. Mevrouw van Ginneken. Dus ik deel, om alle duidelijkheid, ik deel zeg maar die wat positief geformuleerde aanbeveling van de kinderombudsman absoluut niet op basis van onderzoek. Internationaal. Mevrouw van Ginneken.
Nou, die laatste zin maakt het helder. De kinderombudsman schrijft, sluit in het wetsvoorstel aan bij de uitgangspunten van het kinderrechterverdrag en laat de leeftijdsgrens vervallen waarop kinderen de mogelijkheid krijgen om een geslachtsregistratie te wijzigen zonder een verzoek via de rechtbank. Dus geen waitful, wat was de term die de heer Bisschop daarvoor gebruikt? Watchful waiting. De kinderombudsman zegt ook, er is geen deskundige verklaring nodig, alleen in geval van een conflict situatie tussen kind en ouder. Kan de heer Bisschop aangeven of die oprecht denkt dat daarmee de belangen van het kind, het ouderlijk gezag en de zorgvuldigheid van de wetgever niet gediend mee zijn? De heer Bisschop. Het ontbreken van de deskundigenverklaring, of daar de zorgvuldigheid niet mee gediend is? Voorstel zoals de kinderombudsman dat doet. De deskundigenverklaring alleen inzetten op het moment dat er een conflict situatie is tussen ouders en kind. Alleen al het kinderrechtenverdrag schrijf voor dat de belangen van de kinderen meegewogen moeten worden. En dat is in dit wetsvoorstel niet gebeurd. Dat gebeurt ook niet in de uitvoering daarvan. Dus ik vind dat een beetje selectief shoppen, neem me niet kwalijk. Tot slot, mevrouw Van Ginneken. Beschuldigt de heer Bisschop nou de kinderombudsman van selectief shoppen? De kinderombudsman zegt heel nadrukkelijk dat het in het belang is van het kind om zonder gang naar de rechter en als er geen conflict is met de ouders, zonder deskundige verklaring dit kunnen wijzigen. Dat is toch niet selectief shoppen? Dat is een glashelder standpunt van de kinderombudsman. Alleen wordt dan verzuimd om aan te geven waarin dan de zorgvuldigheid en de waarborgen, waarin die dan verankerd zijn. Leg me dat uit. Ik kan dat wel vinden, maar hoe is dan de procedure geborgd als een zorgvuldige procedure? Ja, dank u wel. Sorry, ik kan daar dan niet zoveel mee. Dank u wel. Mevrouw Westerveld, GroenLinks. Ja, voorzitter, over selectief shoppen gesproken. Ik ben ook opgegroeid met de Bijbel. En ik merk dat ik soms vind dat hier in dit huis bepaalde Bijbelteksten ook worden gebruikt als gelegenheidsargumenten. We hebben ook de God van het Nieuwe Testament, waar het gaat over liefde, waar het gaat over naaste liefde. En ik vraag me heel af en toe af waar in de betogen van de SGP ook deze God gebleven zijn. En datzelfde geldt voor Augustinus, die werd aangehaald. Augustinus is ook de kerkvader die aangeeft dat we heel veel kennis in de natuur moeten zoeken. En daar gaat mijn vraag over, want uit wetenschappelijke inzichten, en de heer Bisschop verwees daarna in zijn bijdrage, weten we ook dat er in de natuur verschillende verschijningsvormen zijn. Dat we niet alleen man-vrouw hebben, maar dat ook in de natuur en ook bij mensen, dat daar tussenvormen kunnen zijn. En ik zou aan de heer Bisschop willen vragen, erkent hij dat? De heer Bisschop. Volgens mij heb ik aangegeven dat de basisvorm is man-vrouw. En dat er allerlei zaken omheen zijn. Ik heb intersectie genoemd. Ik ken ook uiteraard de mensen die in transitie willen of zijn geweest. Ook meegesproken. Dan probeer je ook de gevoelens te peilen. Natuurlijk, die zijn er. Maar de vraag is, moet je die normerend willen laten zijn? En dan zeg ik nee. Mevrouw Westerveld. Dan is de basisstructuur helder. Mevrouw Westerveld. Ja, voorzitter. En hier vind ik het heel ingewikkeld worden. Want de heer Bisschop zegt, nou inderdaad, uit wetenschappelijk onderzoek weten we dat er verschillen zijn. We hebben mannen, vrouwen. We hebben mensen die zich niet man of niet vrouw noemen. We hebben mensen die voelen dat ze in een verkeerd lichaam zijn geboren. Of die in een latere fase van hun leven een transitie willen ondergaan. Als we weten dat we al die verschillende verschijningsvormen hebben, waarom zouden we dat niet omarmen? En wat maakt het dan dat het zo moeilijk is voor de SGP om mensen in hun waarde te laten, om zelf die keuze te kunnen maken wat er in je paspoort staat en hoe je je leven wil inrichten? Want daar gaat het uiteindelijk over. En dan, wat maakt het dat dat zo moeilijk is om het niet alleen te erkennen dat die verschillende zijn, maar ook mensen daarmee in hun waarde te laten? Heer Bisschop. Voorzitter, even terugkoppelend naar dit wetsvoorstel. Omdat het geen deugdelijke basis is als het subjectieve gevoel bepalend wordt voor de geslachtskeuze. Daar moet je ver vandaan blijven. Tot slot, mevrouw Westerveld. Ja, voorzitter, maar dan zitten we in een cirkel. Want de heer Bisschop heeft het nu over subjectieve gevoelens, terwijl hij naar aanleiding van mijn eerste vraag aangaf dat hij ook weet dat wetenschappelijke inzichten aangeven dat er verschillende vormen zijn. Dat we mannen hebben, dat we vrouwen hebben, dat we intersexe personen hebben, dat we transgender personen hebben, dat we non-binaire personen hebben. Dus de heer Bisschop geeft aan dat die verschillen er zijn. Dat blijkt uit wetenschappelijk onderzoek. En hier heeft hij het weer over subjectieve gevoelens. En daar klopt het niet. En dat vind ik nu gelegenheidsargumentatie. Heer Bisschop. Nee, voorzitter. Het gaat hier over een geslachtsregistratie die gewijzigd kan worden.
En dat kan. Dat wordt mogelijk gemaakt op basis van uitsluitend subjectieve gevoelens. Ik heb het niet over de seksuele diversiteit die daarnaast er is. Daar wil ik ook wel eens een keer over discussiëren. Maar het gaat hier over die geslachtsregistratie. Op basis van het beleefde geslacht, om het zo te zeggen. Dank u wel, meneer Bisschop. Voorzitter, dank u wel. Dank u zeer. En dan gaan we luisteren naar de heer Everien Groep van Hagen.